Else Greens voorbij. Die ambitie straaltjoen van deze tafel af. Zo ontdekken wij de keuken van Curaçao. Met uw eigen topkok Rijtse Spanninga. Op het menu Soppi di Carni. En we doeken de Amerikaanse pophistorie in. Met Sabrina Stark die een legendarisch album van Stevie Wonder op de planken brengt. Goeie, dit is Bient op de dag dat het provinciale onderzoek naar de moezenpleeg presenteerd is. De moezenpleeg had voor 23 miljoen euro skeer veroorzaken om boerenlaan in Friesland. 900 boeren binnen 30 troffen. Bij gewoon boeren rint de skeer op ont een ton. De kans op herhelling van de moezenpleeg is grut. Het droege laan is onttrekkelijk van moezen. Ja, on tafel, Romke Skaap. Prachtige namen van een boer. Toch? Ja. Boer Dupierre en ik lid van de actiegroep Moezenpleeg. Ja, we jaren krijgt ik in de Nijs en nou ik weer van de moezen in totaal voor 23 miljoen euro ontskeer veroorzaken. Dat is toch een enorm bedrag. Ja, dat is een heel soort geld. Hoe is het mogelijk, no? Ja, hoe is het mogelijk? Zal iets bisje? Ja. Is dat schrikken, dit bedrag, dat nou uiteindelijk op tafel komt? Nee, want wij binnen Geende daar al onwend. Klinkt heel raar, maar wij hebben de boel opteld. En je maakt de balans op van je eigen bedrijf. En je weet hoeveel boeren erin zitten. En dan kan je het eigenlijk soms vrij makkelijk mooie. Ja. Dus dit is net echt een verrassing. 23 miljoen euro, door die moeskes. Nee, net meer. Nee. Sabrina, ben je trouwens bang voor muizen? Ik ben niet bang voor muizen. Ze moeten niet te dichtbij komen, maar... En ook niet te veel tegelijk? Niet te veel, nee. Dan moet je voorlopig niet in Friesland komen. Oh, goed. Want je ziet hier vliegen hier, of ik moet Duits wezen. Ja, alsjeblieft. Ja, dan zie je hier vliegen hier ook al on deze tafel om te praten over de moezenpleeg. Ja. Doe hij hem ook wat beelden maken van hoe het loon erbij lag eigenlijk. Ja. Kunnen we even naar Sjen, hoe dat doet daarbij lag. Dit is september, dus juist de eerste vlekken erin komen. En dan uiteindelijk zie je dat ze gewoon oprukken komen van achter. En de scheiding tussen green en het bruine is het gedeelte dat Safir wien ze. En zo komen ze daar gewoon dichterbij. Als een soort van leger? Ja, een opmars. Ja. Ja, dramatisch eigenlijk, hè? Ja, nou wist je, dan denk ik dat inderdaad ik, ja. Ja, want we zijn nu een jaar verder. Wat zijn nou de gevolgen geweest? Natuurlijk de financiële skeerhand. Ja, hoeveel is dat? Voor ons bedrijf is ongeveer 2,5 ieninkomens. Zo rekenen wij. Oké. Ja. En een ieninkomen is ongeveer? Rond de 30.000 euro. Oké, dus dan zit je dus op dik 24, een lietse ton skeer wat je dan hebt. Klopt. Ja, en dat is een gedeelte voeronkeep. En natuurlijk vreemdkeep met zelf niks van het land hebben. En herstelwerkzaamheden, het op na inzien. En dan hebben we het geluk dat het buis wel mooi slagen is. Want ik schrik zelf ook weer een van die beelden. De buis nou weer mooi green. En daar ben we gewoon heel blij mee. Ja, maar die financiële skeer, hoe heb je dat nou oplost? Ja, je hebt bedrijf, je bent altijd bezig met yield. En iedere keer valt het maar, de andere keer valt het out. Ja. Het minste van dit vind ik, als je een investering doet, dan weet je, het kost yield, maar je verwacht je er ook iets van. Stel ik je naar 1000 eten. Maar wat verwacht je? Dan verwacht ik wat. Ja. En je krijgt een rekening, maar je hint niks, ik ga lekker eten. Maar dit wie het zo, het heeft een klap yield kosten en er in het niet beter van worden. En dat is gewoon schande. Ja. Nou, had ik begrepen, Jim Koen, er lijkt een pot bij de provincie van 20 miljoen euro. Daar kun je hem ook yield van lenen, hè? Ja, klopt. Had je hem dat ook niet? Nou, als je de gevallen die net bij de bank terug te kon daar te plak. Dat zijn echt die mensen die het gewoon heel zwier zien om wat voor reden dan ik. En als je zoiets eroverheen krijgt, dan heb je een groot probleem. En dan zijn er ook banken die het zijn van we beginnen net verder. En wij zijn nog steeds heel dankbaar dat de provincie erin sprong is en die het zo'n van dan staan wij er dan een keer voor. Want het mag net zo zijn dat die omvallen vanwege de moezen. Nee. Nou is dit het rapport. Een enorm rapport. Ja. Dus enorm, ja. Een enorm rapport. Ik bedoel iets van 134 kansjes. Ja. Nou zit er ook in dit rapport dat het misschien ook wel een beetje de schuld is. De eigen schuld van de boeren. Hè? Want de boeren die creëren een ideaal loonskip van de moezen. Mm-hmm. Ja. Hoe zou je dat zien? Ja. Het is droeg. Het schijnt dat het gas in de Friesland behoorlijk lekker is. Ja, dat is hartstikke lekker. Er ben net een soort natuurlijke vijand. Nee. Nou, als je, om te zeggen, het is een schuld, geef me de 4. Maar er is wel uitkomen dat er inderdaad een aantal zaken bij elkaar komen. En dan heb je last van de moezenpleeg. En droegte, je hebt er duidelijk bij. Predatoren, wordt heel bot over praten. Maar wij weten niet in ieder landschap. Dat heeft altijd zo geweest, daar hebben wij niks van verloren. En dat wil ik net verloren. Daar sting je bij hem, dus daar kom ik geen roofvogels. Het wetterpeil kunnen we nog discussiëren, ze staan gewoon. En werd het voorheen, ik volle weer, ik in de Simmers, dat nog net meer zo. Het rapport van 2004 zei al, als het klimaat verandert, en dat gaat verder,
dan kan het wel eens grote gevolgen hebben. En uiteindelijk zeggen we dat. De winters zijn minder streng en de zomers zijn droeger. Nou, tel dat op en dan kom je tot de conclusie, nou, dan zouden het wel eens wat minder droeg in de veert hebben moeten. Ja, maar dat is natuurlijk de grote vraag. Want zij zei ook van het zal in het vervolg, in de toekomst, kan het vaker voorkomen. Ja. Maar wat kun je daar als boer nooit in van dan? Ja, nou, het is echt alle lietse dingen die op het verkeerde moment bij elkaar komen. En dan is een plaag. Dus het ben ik lietse dingen die we machinaal dwam moeten. Een heel mooi voorbeeld is bijvoorbeeld het kwad. Min van gas voordat het de winter ingaat. Maar met name de bermen, de slepen. Maar waarom is dat belangrijk? Waarom is dat belangrijk? Dat je Omdat dan meer dus wel de roofvoegels meer kans hebben om die moesten eruit te vissen. Ja, maar dan is het dus niet alleen bij de boeren, maar ik de bermen bij de dieken, de skeverstikken, de taluten van het waterschip. We zullen machinaal hier mee gewoon moeten om al die lietse dingen die we doen kennen bij elkaar te brengen en ervan te zwaaien dat het net was uit de hand is dat het de laatste keer dient. Ja, want boeren, heb ik begrepen, maar attenter wezen. Hè? Zodra ze roofvogels joggen en zeggen, hey, er ben wel een heel soort op het loon, Ja. dan zullen er ook wel een soort moezen wezen. Ja, dat klopt. En nou, gelukkig we nou die linken niet naar de meesten die ter liefhebber van binnen en die het achteruit al onkomen zijn van blinden. Dit kan wel eens een heel goed ier worden voor de roofvogels. Maar jij erin bijna net een link van, nou dan kan er een moezenpleeg achterbij komen. Nee. En dat is dus nou wel heel duidelijk alle bij elkaar komen in dit rapport. En daar kunnen we maar verder. Ja, je kun je wel mee verder met dit rapport? Je kan wel maar verder. Je bent wel Absoluut. tevreden met de uitkomsten die hierin staan? Jawel, ja, absoluut. Daar kun je wel in vinden. Ja. Maar je bent net schadeloos stelt dus. Nee, dit is tot op zekerheid de Maar als dat bedrijfsrisico. er nog een keer gebeurt, dan vallen er hazen, dan vallen er raken klappen. Ja, nou, ik vond dit ik al raar geklapt. Maar goed, Ja, maar maar, net maar, nee, ik zoek maar, steeds, maar dan nog een keer. nee, dat moeten we net hebben. Maar het is, De het is kans een, staat dat het nog een keer gebeuren kan. ja, maar het is een hele normale cyclus. Dat is net nee. Alleen dat het zou de horen in de kan als de laatste keer, dat moeten we zien te voorkomen. En dat kan met een aantal lietse dingen, hopen we dat in de kiem te kunnen smoren. Dank voor die verhaal. Ja, graag gedaan. Ruitse, vraag je. Zit Ja. op Twitter? Ja, Ja? ja. En tweet ze dan in het Nederlands of in het Fries? Beide, Beide. ja. Oké. Maar meestal in het Nederlands. Meestal in het Nederlands? Ja, ja. Want? Ik denk dat ik meer Nederlandse vallen zijn als Fries. Azen, dan zorgen we hoe het jongeres Iris Kroes dat doet. Want Ruitse, we hebben het nice betocht. Ja. Dat is internationaal. Nou, dat lijkt me fantastisch. Wat een leuk idee wie dat. Ja, toch? Ja. Even in het kwad, want Doos is nou bij Meesken uit het Boeteloon. Die Ja. wel in Friesland wijnen. Ja. En die hebben natuurlijk een heel specifiek gerecht, misschien wel hun lievelingsgerecht. Ja. En dan je bij hun op visite. En dan zullen ze daar leren hoe je dat gerecht aan maatje maakt. Precies. En dat is echt heel leuk. Heel spannend. Want ja, ik weet er dus niks van. En zo ontdekt dus eigenlijk gewoon die vorm van keuken. En ja, dan krijg ik die cultuur, komt dan ik nog een keer aan wat. En ja, ik weet net, zal ik maar vregen? Nou, direct maar vregen. Als mensen dit leuk vinden om dan... Nou ja, stel die vraag maar. Ja, zal ik het maar doen? toch, het Zal ik maar het maar gewoon. doen? Mensen, als je het nou leuk vindt om een buurvrouw die uit Marokko komt of uit Turkije, het maakt niks uit. Dus een Nederlander, dan kan je hem opjan bij bient@omroepfriesland.nl. Ja, zit ik onder in beeld nou, bient@omroepfriesland.nl. Maar nou heb ik begrepen, dan ben je helemaal net 4 fotwest eigenlijk, hè? Nee, Van de eerste buurvrouw. oorlevering. Ja, ik denk de eerste oorlevering, direct maar de buurvrouw. Itala. Itala? Itala koffie. Oké, en waar komt ze bij? Uit Curaçao. Dus dat is een typisch gerecht wat heel bekend is in Curaçao. Sappi di carne. We kunnen even zien. Ik ben Itala Binders Koffie. Ik woon al 29 jaar hier en ik kom uit Curaçao. Curaçao. En wat gaan we dan maken? Hier heb je het recept. Sappi di carne en dat is soep van rundvlees. Bloes er wel een beetje bij, want ik wil natuurlijk wel zo origineel mogelijk maken. Ja, ik blijf erbij. Onder sappie. Nee, fout. Wat dan? Ik dacht, er moest in stukjes. Nee, maar het is te dun. Ga ik het even laten zien? Oké. Zulke grote stikken. Ja. Wanneer eet je hem sappi di carne? Sappi di carne wordt iedere zondag gegeten. Want het is dat zondag alle familie meestal bij elkaar zijn. Ja? En ja, dan wordt er een grote pan soep. Ja, degene die ook langs onverwacht komt, die krijgt ook. Die mag ook mee eten. Oh, dus je moet er nooit een mee maken? Nee, we maken altijd te veel. Altijd. Het is in Curaçao een standaard dat je altijd
heel veel koken, want iedereen die binnenkomt, al lopen mag mee eten. Gezellige boel, hè. Dat ken je natuurlijk wel, maatje. Wie je in Curaçao of misschien Suriname, hè? Wie er een vrouw van lichte zeden en die wie zo al de verschrikkelijkste hiet, hebben ze daar maar een pepernaam aan. Madame? Jeannette. Ik denk dat hij nou kleren ziet halen. Ja. Ik zal hem voor die inscheppen. Ik zal proberen alles erin te doen wat ik erin stopt, hè? Nou, dit is royaal. Zo. Die, ik maak een beetje bouillon erop. Die madame Jeannette, die heb ik hierin zitten. Moet ik die eruit halen? Ja, Ja? Waarom? proef dan. Laat hem erin en proeven. Bon provecho. Ik kan het net nou eens eten. Lekker eten. Even wachten. Ja, dit is, zij steeds een soppie en wij steeds gewoon sop. Sop. Gewoon sop. Ja. Maar dit is hem dus. Ja. En de pieper, dat is dit dus is madame... de madame Jeannette. Ja, En die heb ik eerst even mais zien in die bouillon. Dus dat is heel... Maar owee, als die iepen knapt, Ja. dan krijg je een enorme explosie van hitte. Het is een hele sterke. En ik heb hem hier op de lepel erbij liggen. Ja. Als dus de sap wat pittiger hè, dan luister maar even saai in. En dan eventjes twatellen onderdompelen. En ik haal je me dus nou al uit. nou weer uit. Ja, want ik weet het. Want je kent ook broeken voor een moezenpleeg. Ja, nou, als dat zo wat wezen zeg. Ja. Dan volgens mij net een moes meer die op het loon komt. En dan kan je met even fris maaien, dat is echt heel lekker. Een beetje citroen eroverheen, zo. En dan lekker eten. Nou, ik zal het even muziekje. Komst je ik uit Curaçao of net? Ik kom uit Suriname. Ah, Vroeg je dat? Ja, ja. Ken je hem dit gerucht hè? Net? Nee, ik ken het niet. Maar Dus dit is in typisch Suriname hebben we Curaçao. ook wel royale soepen. Maar dit is echt wel typisch. Een maaltijd, alles zit erin. Curaçao's. Pompoen, jerpel, zwiertejerpel, wattel, hele grutte stikken. Ja, hele grutte stikken. Maar misschien, hè, Rijtsen mais. ben ik niks wend, maar ik vind hem sowieso pittig. Ja, Dat hè? hoeft toch net een extra madame Jeannette. Nou ja, dat zo kennen. Oh ja? Ja. Hey, maar het recept van deze soppie zit ook bij u op een website. Maar als mensen dit nou graag maatje willen, waar moeten ze dan vooral om denken? Dan moeten ze erom denken dat je de hudde ingrediënten, zoals de wattel en de mais, die moet er als eerste in van, want dat duurt het langer voordat dat geer is. Ja. En dan dus de sipelpas, dan dus de paprika pas en als laatste de jerpel en de pompoen. Want anders dan kookt het helemaal stikken en dan is er niet meer van. Nee, precies. En ik vind het echt heel lekker, maar alle dank aan Itala Koffie uit de Jouwer. Precies, dat is helemaal gelijk. Maar heeft er trouwens al meer adresjes, West Hinnegist? Nee, dan doe die oproep ik, want er moeten nog wel meer van mensen komen. Uit Thailand, maakt het niks uit. Ik wil alles ontdekken. En waar wit is het ook nog wel een idee van die restaurant? Waar weet? Nou, Want snijd dit is- het mes weer om twee kanten. Precies, Arjen. Toch? Nou jongens, wij Precies. zullen even lekker eten. In de tussentijd kun je thuis even in een reportage zien. Want Fries praten, ja, dat kennen de meeste Friesen wel. Maar het schreeuwen, ja, dat is toch een stuk lastiger. Broek je nou wol of net een kapje op het wut broeken? Biegelieks. Onderzoek dat blijken dat de Friese jeugd hield iets meer Fries kroot, maar dat dan net altijd een lieke geef is. Daarom zullen we deze week hoe het jonge Friesen omgaan met haar eigen memmentaal op social media. De winnares van het televisieprogramma scoorde opnieuw een dikke hit met haar nieuwe nummer. En dan moet ik dit vertalen naar het Fries. Ja, ik praat wel het lauwst Fries. Ik merk wel dat ik altijd in het land ben en er is iemand die uit Friesland komt, dan kies ik 10 uur in het Fries. Voor mij gewoon zelf, natuurlijk veel, omdat ik ben opvoed in het Fries. Opvoed ben in het Fries. Dus elke taal ontwikkelt zich. Het Nederlands lieke goed. En ik denk dat het een soort van bij het. En ik snap dat mensen denken van ja, maar dat ken het. En dat is uw taal en het mat goed en het mat goed. Maar ja, ik denk toch dat het een soort van nieuwe generatie is die de tijd weer omdraait. Ik broek het vaak zeg maar, als grapje. Net als ik iets serieus wil melden. Maar meer als een soort van grap. Dat ik ergens een hashtag achteraan doe. En dat dan in het Fries is eigenlijk. Dan gaan mensen denken, nou, ze is wat Fries, dan zet ik wat Fries onder. Of mensen zetten eronder, ja, dit snap ik niet hoor.
Die heb ik geen idee van wat je hier nu neerzet. Maar bijvoorbeeld ik mijn Fries Veske of zo. Ja, ik snap helemaal niks van wat je zingt. Maar ik vind het wel heel mooi. Dan denk ik, oké. Op de WhatsApp is het dan toch wel oors. Omdat dan heel wat naaitinkenmast. En dan heb ik nog die autocorrectie. Dat als ik een Fries woord typ, dan gaat het alleen maar mis. Want dat kent die hele iPhone net. Mij is mem heb ik in elkaar gekeuzeerd. Ik weet net of hoe ik mijn mem heb. Hoe ik mijn mem heb. Ik denk in het Nederlands. Ik weet net zeker. Mij is mem heb ik in het Nederlands. Ja. Maar dat gaat nooit echt ergens hoe. Het gaat meer hoe laat bestuurs. En in het Nederlands dan. Hoe laat ben je thuis? Een jerbarre is toch... of het is een ooievaar, of het is een lieve heersbeestje. Ik weet het net. Het goede antwoord zit er wat tussen. Ja, lieve heersbeestje dan, denk ik. Dat wil je een keer proberen. Oh, het is een ooievaar. De winnares van het televisieprogramma scoorde op Nij een dikke hit met haar Nij-nummer. TELEVYZJE programma. Televisie is zo'n 1 januari 2016 mijn F. Oh ja? Ja. Waarom? Mijn F? Nou, maar dat is nergens voor nodig, toch? Na je staveringsregels. Dat vind ik net nodig. Wat? Het is al moeilijk genoeg. Het is moeilijk genoeg. Die naaie regels, dat hoeft voor mij net. Ja, en dat zijn punt is al moeilijker nog. Daar is ooit een keer een weddenskip van de woon, toch, Ruitse? Nee, zij van mij. Oh, nou. Ja, en dat had een diner kosten, maar dat wie geweldig. Wie Zijn hartstikke hier leuk. minder flaters bij het Friese thee als die? Ja, zijn hier minder. En het is zo, wij zei het toen, als ik het weet, hoe ze bij me spelen in het restaurant. En we hebben allebei die zei, en spelen we in het restaurant. En zij bij mij. Dus Waarvan acte? Nou, nog we toch een beetje in de muziek zitten. Ja, het is warm, hè, die madame. Je lijkt alleen nog maar op een lap, maar alle machtig. Hey Ronke, bel je dan weer maar. Jongens, Stevie Wonder die had 23 albums op zijn naam staan. En de meest succesvolle, dat is toch wel The Songs in the Key of Life. Een album met Joggetje 76. Het nieuwe zelfskip, Legendary Albums Live, zal de noemers van deze plaat nou in de theaterspelen. Freed, dan is de eerste try-out in Snits. En Sabrina, jij bent een van de zangeressen van dit gezelschap. Klopt, ja. Wat gaan jullie precies doen? Nou, het is een theaterconcert. We brengen eigenlijk de muziek van Stevie Wonder. En dan inderdaad de legendarische plaat Songs in the Key of Life. Dus veel muziek. Wat maakt die plaat nou zo bijzonder? Het is gewoon een classic geworden. Het is, er staan zoveel prachtige songs op. Heel veel maatschappelijke thema's ook. Gewoon thema's over het leven, over liefde, over hoop. Dus echt een classic eigenlijk. En jullie gaan al die nummers die op dat album staan, die gaan jullie spelen? Ja, die brengen wij. Dus ik ben een van de vocalisten. Ik doe dit samen met Rico Green, mannelijke vocalist, en Erika Jong. Dus we staan met z'n drieën en een geweldige band. Hele mooie visuals waar de mensen, waar we ze eigenlijk meenemen in het verhaal van Stevie. Zijn carrière, het ongeluk. Hij heeft een ongeluk gehad en in coma gelegen. Dus hij heeft best wel wat meegemaakt. Dat krijgen de mensen allemaal mee. En hij had eigenlijk na het ongeluk een soort van, hoe noem je dat? Visie gekregen. Of visioen moet je het eigenlijk zeggen. Voor deze plaat, de songs voor deze plaat. Dit is allemaal gebeurd nadat hij dat ongeluk heeft gehad. Dus het is echt een prachtige plaat. Mooie songs en mooie thema's ook. Ja, Songs in the Key of Life voor de mensen. Ja. Ik kan me haast niet voorstellen dat er mensen zijn die de nummers niet kennen. Nee. Maar gewoon, zullen we eventjes, om het geheugen een beetje op te frissen? Ja, graag. Laat me horen, jongens. Ja, het idee was volgens mij van Ben van der Knaap, theaterdirecteur van Snake, Theater Snake. Maar heeft deze muziek ook invloed gehad op jou? Ja, muziek het van is, Stevie kijk, Wonder? Stevie, maar
een van de soul-legendes eigenlijk. Ik heb dat is de muziek waarmee ik ben opgegroeid. Wat ik heb meegekregen. En kijk, op een jonge leeftijd onbewust meegekregen, maar nu ik dus zelf in de muziek zit, dan is dat een soort van inspiratiebron ook. Is hij een held voor jou? Dus ja, zeker wel. Zeker wel. Zeker. Er zijn echt best wel wat soulhelden, mensen die me echt heel erg inspireren, maar de muziek van Stevie. En hij is nog een levende legende ook. Want heel veel mensen die zijn er natuurlijk niet meer, van die soul legends of jazz legends. Maar Stevie is er nog gewoon en hij zingt nog echt als geen ander. Als een klokje? Ja, echt wel. Als een klokje. Ooit een keer wat moet Ja. het niet. Nee, nog niet. Ik heb wel concerten gezien, North Sea Jazz Festival. Oké. Wat gewoon echt te Dat gek moet dan is. nog een keer gebeuren dan nu. Ja, nou, wauw. Ik hoop het. Volgens mij swingt dit de pan uit. Hè? Ja, maar het is natuurlijk een prachtig concept, een prachtig idee eigenlijk. Want een legendarisch album, had je maar een legendarisch album waarvan je hem zei van maar dat is echt absoluut nog een keer dwan? Nou ja, ik zei ze toch. Ik ben in New York ben ik op Broadway naar Gloria Estefan geweest. En de Miami Sound Machine. Nou, af en toe swingen, hè, dat Latin. Nou, wie geweldig. Ja, ook legendarisch? Gloria? Estefan? Ja? Jawel, zeker ook. Anders. Ik denk Is zelf anders, maar zeker ook een legend hoor, vind ja. ik. Michael Jackson toch? Ja. Thriller? Ook, ja. Kan ook toch? Ja. Eigenlijk Wauw. moet dat ook. Eigenlijk moet staat dat ook hij wel gewoon. Wat een nummer leuk 1. concept dan dus. Super. Ja, het is een te gek concept. En nou ja, we hebben een geweldige band. Het is muziek van begin tot het eind. En het gaat alle kanten op qua thema's, qua onze interpretatie natuurlijk. Want er zijn 3 verschillende vocalisten. Dus we zijn gewoon heel trots op de voorstelling. En, Wat is nou het mooiste, wat vind jij persoonlijk het mooiste nummer dat jullie daar gaan brengen? Ja, dat is echt moeilijk. Dat is echt moeilijk. Kill Your Darlings. Is er niet één Welke is het? dat je denkt van, die gaan we weer lekker zingen? Ja, misschien As. Die hebben jullie net ook gedraaid. Want jullie zijn nu ook druk bezig hè, met de voorbereidingen, Ja. en met de repetities in Sneek. Ja, we zitten nu echt in de montage. En nu komt alles dus langzaam bij elkaar. Heel mooi decor ook. Hebben we vandaag voor het eerst gezien, dus dat is wel spannend. En vrijdag dus de eerste try-out en daarna 55 keer door het land. Ja. Nou, zo vaak hebben we niet de zangeres aan tafel. Dus ja, ik durf het bijna niet te vragen, maar zou je toch een klein voorproefje willen doen? Ja, dat is goed. Ja? Ja? Doen, hè? Goed, dan komt-ie. Ja, jongens. De opening van de plaat. Good morning, evening, friends. Als jullie meeklippen. Oh ja. It's your friendly announcer. I have serious news to tell everybody. What I'm about to say could mean the world's disaster. Could bring your joy and laughter to tears and pain. Nou, Ja, prachtig. Sabrina Staak. We komen allemaal hoor. We komen allemaal. En dit is en meer van Freetor in de theaters Legendary Albums Live. Dankjewel Sabrina. graag gedaan. Prachtig. Fantastisch. Een heel soort succes met de moezen. Dank je Ik hoop dat ze nooit weer rondkomen. Nee. Geen succes. Nee. Nee, geen succes. Nee. Pak ze onderzoek, snap ik zei ze. wel. En dit wil misschien wel helpen. Ik neem hem mooi. Dat is het mooi, hè? En rijdt ze de volgende keer, dat is er weer, hè? Ja, hartstikke leuk. Tiergetank. On Safir. Morgen dan is er vanzelf weer een Nijenbiend. Dan mijn collega Roelof Lausma. Voor nu nog een hele gezellige joen. Dag. Schat, ik moet je wat vertellen. Ja, maar ik wil ook even wat vertellen. Morgen in Biens hebben we het haar over de film De Snake Week. Die gaat Joen trouwens al in première. Nou, en nou bestaan weer. Wat wie er? Nee, let maar. Volgens mij is ze zwanger trouwens.